Hallo allemaal en welkom bij de Moesketier. Vandaag gaan we aan de slag met een van de meest geurige en kleurrijke bloemen die je maar kunt planten. En dat is de Lathyrus, of ook wel bekend als de reuk- of sieracht. Deze bloem is niet alleen een lust voor het oog, maar ruikt ook heerlijk en is perfect om je tuin op te fleuren. In deze video laat ik je stap voor stap zien hoe je Lathyrus kunt planten en verzorgt voor een overvloedige bloei. Dus laten we meteen beginnen. Wat is nou de juiste plek voor een Lathyrus? Nou, deze reukert is dol op zon. Kies een plek in de tuin die minimaal 6 uur per dag zonlicht krijgt. Daarnaast heeft deze plant ondersteuning nodig om omhoog te klimmen, zoals bijvoorbeeld een hek, een pergola of bamboestokken. Kijk, hier heb ik bijvoorbeeld zo'n rek en daar ga ik ze waarschijnlijk tegen aanzetten. Nog een handige tip, zorg voor goed doorlatende grond, want Lathyrus houdt niet van natte voetjes. Als je zware kleigrond hebt zoals ik, kun je het beste wat zand of compost toevoegen om de drainage wat te verbeteren. Dan de benodigdheden. Ik heb hier onder andere natuurlijk de Lathyrus zaden, een bakje en wat water, pot of zaaigrond, natuurlijk zaaitrays. En dan kunnen we eigenlijk daar al mee aan de slag. Je zou natuurlijk ook nog een scherp mes of een nagelvijl erbij kunnen nemen om de zaadhuid iets te beschadigen, mocht jij die kieming wat willen versnellen. Om ervoor te zorgen dat de Lathyrus zaden wat sneller ontkiemen, kun je ze 24 uur laten weken in lauw water. Dit helpt eigenlijk om die harde zaadhuid wat om die zaden heen zit te verzachten. En dan kan dus dat eerste worteltje er sneller doorheen. Zoals gezegd zou je ook de zaadhuid wat kunnen beschadigen door deze met een nagelvijl af te schuren of met wat schuurpapier op te ruwen, zodat je eigenlijk dunnere stukjes van die zaadhuid krijgt en het zaadje wat sneller eruit kan barsten eigenlijk en door kan groeien. Wat is de ideale tijd om de Lathyrus te gaan zaaien? Je kunt Lathyrus eigenlijk op 2 momenten zaaien. De eerste is binnen, dat is dan begin februari of maart in potjes op een lichte maar koele plek, zoals bijvoorbeeld een kas of een vensterbank. Je kunt ze buiten zaaien in de volle grond vanaf april, maar dan beginnen ze wel wat later met bloeien. Ik zaai die van mij dus nu alvast voor in de kas. Ik denk eraan om misschien rond april ze nog een keer ergens in de volle grond te zetten. Als ik het idee heb dat ze of bijvoorbeeld niet heel veel zijn opgekomen. Of ik wil er toch nog een paar extra planten ergens. Dus die mogelijkheid heb je ook. En het leuke daarvan is dat je natuurlijk in eerste instantie de bloei krijgt van deze, wat je in de kas hebt gezaaid. En daarna vervolgens de bloei krijgt van die wat in april gezaaid zijn. Ik wil ze voor mij ook gaan gebruiken voor als snijbloem in de boeketten. En vooral omdat ze natuurlijk zo lekker ruiken, is dat ideaal om dat met deze Lathyrussen te doen. Nou, we gaan ze dus in de kas voorzaaien. Ik heb de potjes al gevuld met zaai- en stekgrond. Ik heb een mix gebruikt van potgrond beneden op en een klein bovenste laagje met wat kokosvezel en perliet. Om die luchtigheid, om dat zaadje te stimuleren. Je kunt gewoon kiezen voor potgrond. Je kunt ook zaai- en stekgrond gebruiken als de grond maar luchtig en los is. En maak deze vooraf licht vochtig. Je drukt de zaden ongeveer 1 à 2 centimeter diep in de grond. In elk potje 1 of 2 zaadjes. En dan vervolgens kun je ze afdekken met plastic folie. Of zet ze natuurlijk in een mini kastje om eigenlijk die luchtvochtigheid, om dat vocht vast te houden. Ik heb ze dus hier al voorgeweekt en ik heb er een 20-tal in dit schaaltje gedaan en ik ga er dus 2 per cel zaaien. Nou, ik druk ze dus echt met mijn vinger in de grond. Ik kan kijken of ik het even wat beter kan laten zien. Dus ze gaan zo eigenlijk, leg ze er gewoon op en dan druk ik ze er gewoon in. Hoeft niet zo secuur. Je hoeft ook echt geen meetlint erbij te houden natuurlijk. Als ze maar ongeveer een centimeter diep zitten sowieso. Dat zorgt er straks voor dat ze ook goed stevig in het potje zitten. Je kunt de 2 zaden wat uit elkaar zetten. Dus één aan de ene kant van de cel en één aan de andere kant. Ik doe ze gewoon bij elkaar. En als dat dan betekent dat ze min of meer samen opkomen, dan kijk ik later. Of ik ze nog wil splitsen, dan trek ik ze gewoon uit elkaar en plant ik ze apart.
Of dat ik het gewoon wil laten zitten. Want soms kan het leuk zijn. Dit is bijvoorbeeld een mix van kleuren met rood en roze en oranje en geel. En dan kan het juist ook een leuke combi zijn om dan die twee verschillende kleuren samen te hebben. Nou, dan kun je raden wat er dan gebeurt. Even wat potgrond eroverheen. Om ze toe te dekken. Het hoeft ook niet allemaal zo secuur natuurlijk. Huppatee. En klaar. Ze zijn gezaaid. Dan zetten we ze dus weg. Eventueel met folie bedekken. Ik doe dat niet. Ik zet ze gewoon ergens bij de rest van de zaailingen. En dan is het een kwestie van afwachten voordat ze opkomen. Belangrijk is om ze op een lichte plek te zetten. Houd de temperatuur het liefst rond de 10 à 15 graden. Zodra de zaailingen opkomen, dan kun je het plastic verwijderen. Belangrijk, wanneer de zaailingen ongeveer 10 cm hoog zijn, kun je de toppen afknijpen. Dit zorgt ervoor dat die wat bossiger, wat breder wordt in plaats van langer. En zorgt natuurlijk ook uiteindelijk voor wat meer bloemen. Vanaf april kun je ze dan ongeveer gaan uitplanten buiten, wanneer de kans op nachtvorst is verdwenen. Wat doe je dan? Je maakt de grond los, voegt wat compost toe voor wat extra voedingsstoffen. En qua afstand is het goed om ongeveer 15 à 20 centimeter aan te houden waarin je de planten uit elkaar zet. Dit zou ze voldoende ruimte moeten geven om te groeien. Het beste is ook om meteen een klimconstructie neer te zetten, zoals bijvoorbeeld een rek of een touw of een bamboestok. Lathyrus is echt een klimmer en heeft iets nodig om zich aan vast te houden. Geef na het planten direct even wat water en houd de grond vochtig, vooral in droge periodes. Om de lathyrus gezond te houden en lang te laten bloeien zijn er een paar onderhoudstips. Als eerste, geef regelmatig water. De grond mag niet uitdrogen, vooral niet tijdens warme periodes. Voeg tijdens de bloei regelmatig vloeibare plantenvoeding toe voor een hele rijkelijke bloei. Verwijder de uitgebloeide bloemen, knip ze regelmatig af om nieuwe bloei te stimuleren. Zoals ik al vertelde, kun je ze ook plukken, want de lathyrus is een ideale bloem om in de vaas te zetten. Waarschuwing, de zaden van de lathyrus zijn wel giftig, dus zorg ervoor dat kinderen en dieren er niet mee spelen of ze opeten. En dat is eigenlijk hoe je een reukert, oftewel een lathyrus plant. Als je deze stappen volgt, heb je binnen de kortste keren de tuin vol staan met deze prachtige geurende bloemen. Ik zal de link van deze zaden nog even in de beschrijving zetten. Heb jij nou nog vragen, suggesties of opmerkingen? Laat het dan ook natuurlijk even weten. Ik zou het leuk vinden om te horen wie van jullie ook de lathyrus van plan is om te gaan zaaien dit jaar. Vergeet natuurlijk niet om de video te liken en overweeg te abonneren als je meer moestuin- en zaainspiratietips wilt. En dan hoop ik dat je de volgende keer weer kijkt naar een nieuwe aflevering van de Moesketier. Ik zou zeggen tot dan. Dag!